Ja, wat zeg je dan? Zeg je goedemorgen? Of wat zeg je dan, meisje? Oeh, gezondheid, gezondheid. En nog een keer, dan blijft het mooi weer. Wat dacht je ervan? Ga je nog even praten? Of ben je uitgepraat voor vandaag? Misschien dat je uitgepraat bent voor vandaag. Oeh. Wat zei je dan?